van een beetje is de uitspraak in het kwartpleit van IJsdome in Almere in de KNSB over de toewijzing van de topsportstatus aan haar toekomstige ijsbaan IJsdome. De concurrent van Tial vindt het onterecht dat het Reetriedersboende status net aan haar tak kent. Wilste dat jij er wel tas zijn, hebben zonen. Bauke Mollema is het doch zo de startkaam voor de 19e etappe in de Tour de France. Er waren twijfels of de Ljouwt er nog wel meidwaan koer, omdat hij al 2 dagen grieperig is. Mollema zakken juster naar het zegde plak in het algemeen klassement. Vogelbescherming Nederland sleept de provincie Friesland voor de rjochterroe de IJsselmarvisserij met steende netten. De provincie had bij het verliezen van de vergunning daarvoor nevens de vogelbescherming net goed zien naar de gevolgen voor de wettervogels. De vogels kunnen verdrinken troch de netten. Doutzen Kroes typt de kandidatuur van Ljouwert in de strijd om in 2018 culturele haardstad van Europa te worden. Dat had het topmodel de provincie in een e-mail wittelitten. Commissaris van de Koning Jorritsma hier Kroes om de stiepen vregen. Nevens Kroes verzint het Europa dat Friesland in 2018 in de skiwerpen stiert. Joen en vannacht is er bewolking, maar daar ben ik opklarings. De temperatuur zakt ons aan 15 graden. Morgen is nog wat bewolking, maar let er meer zinnen. Het wordt 23 graden bij een matige en krachtige noord-noordestenwind.